hoofdzakelijk georiënteerd Noord-Zuid, zodanig dat we optimaal aan de noordzijde daglicht kunnen binnenbrengen en de zuidzijde het dak gebruiken voor zonne-energie. Ja, het is wel belangrijk dat van in het begin het architectenbureau samen met het studiebureau één team vormen. Ik herinner mij nog eens heel goed de eerste bijeenkomst rondom Waldegem, waarbij we het bespraken samen met het ingenieursbureau. En dat dus eigenlijk op de vergadering, die bijeenkomst, eigenlijk het basisconcept gevoerd is. Dus dit pleit enkel maar voor een heel goed geïntegreerd samenwerking tussen ingenieursbureau en architecten.